Ja. Lieflui, Kerstmis 2020 is anders dan alle andere kerstmissen. Dat meent je niet! Lukt dat ding? Ja. Zie ze toch, dat lukt niet. Sleep. Stop! Stop! Wat moet door? Wat ja? Ja. Leef, buurtgenoten. Sorry, je begint met de Engelse versie. Sorry. Geen groep. Ja. Maar ja, als je net op de surprise keertje niet ziet. Ach, nou, allee, hè, Jules. Kerstsfeer te creëren. Sterkes twinkelen. Kerstboom rinkelen. Nee, wat nu? Dat zou ik niet gehoord, dat is zo fel. Het versje is gedaan, dat eerste kindschool. Ja, leef. Dat is de commissie wat voor u willen brengen. Geen beter. Ja, dat kan nog wel eens. Ziet goed voor uzelf, voor u zetten. Oh nee! Geen ik dat tegen niet. Ja. Geen ik dat niet. Nee. Kom, de maakt altijd een eigen tijd, nu gaan ze dat door. Pas op met die poesjes. Oké. Mag ik ook het zeggen? Oh, mijn tekstverhaal pijn, zo, heeft hij had al gezegd. Ja. Dat is zo oplopen. Are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in the... En Mariage die zingt vandaag alleen. Of niet? Eindelijk solo! Ja, leeflui, Kerstmis 2020 en een moeilijke tijd. Sleep. Stop! Stop! Gonna raise a river, in the space a new world. He sings a love song as we go along. Snow is glistening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in the winter wonderland. Santa's on the screen. He's loaded lots of toys and goodies on the sleigh. Ik ken het. Ja. Maar het is heel vreemd als die graag veuren steekt. Zal ik aan Nee, maar ook op zee. Want het is wel het grootste vuurstoel. Op de knie. Zo. Ja, dat is wel Of achterom, ik kan achterom, zo. En ik kan achterom. Moest een beetje knop tussen het hart en de kerst. Ik zelf, bonbon. Lekker.